Hallo Kim, Hey Nina. woon jij hier? Ja? Moet je ook met de lift? Nee hoor. Ik breng spullen naar de auto. Ik ga met de kinderen naar het strand. We gaan zwemmen. In de zee. Leuk! Hebben ze geen school? Nee, ze hebben vakantie. Dat is leuk. Ga je mee? Nee, ik kan niet. Ik heb om 1:30 fietsles. Oh. Kom je vanavond bij ons eten? Dat is leuk. Ik kan vanavond wel. Kun je om 7 uur? Ja. Oh, daar is de lift. Tot vanavond dan. Tot vanavond.